Ja. Ja, wie niet? Ik niet. Ik heb genoeg. Nou, ik sta al heel lang op gekeken. Ja, ik ook. Ik sta hier ook op voor. Maar ik zit. 65. Dat was ik er op moment. Wel. En wie moet gaan halen voor een bier? Nou, maar niet goed hè? Nee, maar niet van, maar... Met een bier komen? Natuurlijk, ja. Ja, ik zal eerst even opnemen en dan zal ik even de centen hier even neerleggen, want ik moet dat betalen natuurlijk. Dit is de Joet. 58. En de Joet heet het omdat wij toen we begonnen een tientje lap. En dat noemt dat wat een joetje. Hangt ook in onze kast. Dus dat lappen we beginnen. Onderhand is het 10 euro geworden, later is het 11 euro geworden en nu is het 13 euro. Want de consumptie gaat omhoog en we drinken nog steeds hetzelfde tempo. Vandaar de Joet. Hey, kinders. En dan krijg je mij 5 euro vast voor volgende week. Ja, en wat doe je met je balkoor komen hier, hè? Zo, bekkie gooien en dat. En slap al horen. En slaap al horen, daar ben je maar allemaal goed in. Ja. Ik heb nou pinda. Wij hebben een echte sportbaan. Wij eten heel gezond. Speciaal. Ja, hier. Hoe lang bestaat deze ploeg al? 1994 in september. En waar ken je in mijn koor van? Van de voetbalclub Leeuwarden, VVV Leeuwarden. Ik ben allemaal degenen die een heleboel voor de vereniging gedaan hebben. Er zitten bestuursleden bij, voorzitters, trainers. Oh, kijk aan. En 3. Oh, wat is het mooi, hè? We staan wel even kijken. Dat ben er al 7. Hoe zit het met de bijnaam? Die het vaak voor die zit, hè, die wat breder, die nemen we Beul. Dan hebben we Jan Snor natuurlijk, dat is Plakkie. Die bleef vroeger uit 4 woord langs zitten. Dan hebben we Holleder, want die riet op een scooter maar zo'n groot tegen voor. En mijzelf nemen ze de dominee, maar ik weet niet waarom. Maar, Ja, dat is laat al horen. Elk jaar hebben we een reisje. Hè? Ik ben een reisleider, heet het dan. Ja, waarom? Ik ben automatisch worden, want de helft is digibet. Dus die kan niet met een computer omgaan, dus dan weet je het wel. Dat is niet leuk. Dat is niet leuk. Maar het is elk jaar moeilijker. Want die ene die kan niet met 500 meter lopen, die andere die kan niet meer fietsen. En dan ben we op scooters. Nou ja, de ene die heeft een rijontzegging, die andere die heeft die rijbewijs, dat doet het ook niet meer. Dus elk jaar wordt het moeilijker. We hebben naar Binnenhuizen geweest. En dan was het regenen en koud. De hele dag. Laat zei van we gaan. Hij had de schoen hartstikke nat. En ze zet de schoen even bij open haat. Wat gebeurt er? Ja, dat dan? Hij gaat loopt weg, dan de schoenen in de brand. Dus, en die is er helemaal open. Dus dat is wel leuk. En dan ben we nog naar Harderwijk. Harderwijk ben we geweest, hebben een paar gimpjes voor hem gehaald. En ze zullen we verder gaan. Anders kon hij door de wal lopen. Anders kan ik gewoon door de wal lopen. Dat is zo moeilijk, we moeten door de wal lopen. Ja, duur goed. Kunst.